Hoe installeer je het makkelijkste SketchUp Diffusion? Hoi, met Peter van C3D en Masters in SketchUp. Afgelopen dagen heb je waarschijnlijk een pop-up gezien van installeer SketchUp Diffusion en dan vraag je je af wat is dat en hoe installeer ik dat? Wel, dat ontdek je in deze video. Dus op de knop klikken brengt je uiteindelijk naar download, maar het is eigenlijk handiger om gewoon SketchUp verder te starten, dan een template te openen, in het extension menu te gaan, extension warehouse, en dat je daar zoekt op Diffusion, SketchUp Diffusion en dan install. Toestemming geven en nog bevestigen. Dan is de installatie klaar en dan heb je het nieuwe icoontje en als je daarop klikt krijg je Diffusion. Dus dat is eigenlijk de makkelijkste manier om Diffusion te installeren. SketchUp Diffusion valt onder SketchUp Labs. Dat betekent dat je eigenlijk een soort beta-test toegang hebt tot deze versie. Nu, als je dat niet wil, dan installeer je het gewoon niet. Wil je ermee testen? En wil je het vanaf nu testen? Wel, dat kan natuurlijk.